In Noord-Friesland kun je volop genieten van het oude gewaaks Vlaaks. De Vlaaksroute rint bij Vlaaksvildendel, maar het liet echt zien hoe de plant broekt wordt. 4 jaar geleden werd de route voor het eerst uitzetten. In 2020 wie het al wat lietser troch corona, maar nu wordt er weer wat grutter uitpakt. Sowieso hier wie die expositie al inplant. En we zijn heel blij dat dat echt wat toegankelijker kan worden alweer. En oren weken staat je bijvoorbeeld weer in mooi, alweer heel mooi linnen, jin, steeds maar wol, voor het bruidje en het haken en zo. Dus dat is ook heel bijzonder, want dat is ook al je natuurlijke materialen. Vlaaks werd ons de vorige eeuw een soort verbouwd in deze provincie. Joeterdij zag je het haast net meer, maar toch de Vlaaksroute kennen mensen zien wat je er al hier mee kennen. Biggelix, Chip en Meidje. Kislin van Meidje, dat is misschien wel bekend bij iedereen. Maar lijnzaad, dat wat ik denk iedereen wel kent, en lijnolie, dat wordt maken van het siert van Vlaaks. Lijnzaad zit slijmstoffen in en dat is heel lekker voor de huid. Dus daar heb ik 4 verschillende chips mee maken. En ik ben natuurlijk heel gelukkig dat mensen het mooi vinden, het ontdekken. En vooral ook de route op zich, langs de Vlaaksvelden. Je hoeft net 4 voet spullen te halen. Keer je gewoon lokaal. Zeg eens wat er is in je eigen omgeving. Dus ja, dat maakt het mij heel blij.